weten wie van de 3 Frans Abori was, gaan we helemaal terug naar het begin. Is ook mooi. Mogen we alle namen hebben van Frans Abori en waar hij is geboren? En wanneer? Ja? Mooi, is een heel goede vraag. Ik ben geboren in Haarlem, een dorpje. Ik ben opgegroeid in Haarlem en Santigron. Vervolg, je weet het hoe het gaat, naar de lagere school kom je onheil richting de stad. Ja. Ja, onheil, grof uitgedrukt, Ja. maar toch goed bedoeld. Dan kom je in de stad, 6e klas. Maar wanneer ben je geboren? 1955. Oké. Dat doe ik niet makkelijk. Maar Oh, dus ik hoor het al, de datum kregen we niet. Ja, ja, het is 1950. gewoon altijd privacy, maar dat doet niet iedereen. Oké, Maar ja. prima. Nee. En dan weet je van, zo gaat het verder. Dan kom Ja. je terecht op het internaat. Christoforus internaat. Hier mijn buurman hier. Dus Ja. en dan vervolg. Dan word je weer een klas weer teruggezet. Dan moet je weer de 6e klas van de stad weer overdoen. Ja, en zo is het begonnen. Oké. Maar 3 maanden voor het examen, want dan was het de examenperiode voor de MULO. Toen werd ik ziek. Ja. Ja, 3 maanden lang. Plak. En ik zat al op de Corneliusschool. Hoofd van de school was meneer Sweet. Ja. Meneer Sweet was van Sint Willebrouwer School. Meneer Hooplot was hoofd van de Corneliusschool. Oké. Ja, daar was PSV, vroeger die politieke partij. Politieke partij? Ja, was, Aan de Keizerstraat? Keizerstraat. Ja. En ik moest ook examen maken, dus van de 6e klas om door te gaan naar de MULO. Maar Ja. ja, ik was ziek, ik kon het niet halen. Ja. En het voorstel van meneer Hooplot, nou, tot nu toe ben ik hem dankbaar. Dus toen moest ik eigenlijk via de Willebrouwer School moest ik het afmaken en dan vervolg mijn studie verder voorzetten. Goed, ja. En dan zonder meer met succes, want ik kreeg les van meneer Wijngaarden. Dat was toen de tijd. Hij was een strenge meneer. En meneer Sweet ook hoor, op de Willebrouwer School. Ja. God. Maar ja, wat ik altijd zeg, van waarom wil je zeggen? Ja, absoluut. Ja. Met goed gevolg. Ja. Want, ik had het zelf ook niet verwacht. Als je daar een 9 scoort voor de boekhouding, dan weet je hoe ver je bent. Ja. Zodoende ben ik beland op de technische school. Oké. Toen heb ik eigenlijk het moeilijkste onderdeel gekozen, werktuigbouwkunde. Maar dat weet iedereen. Ja. En daar heb ik punten gehaald. Oké. Ja, ik zie op mijn rapport 10. Ik had 10 voor mechanica, 9 voor wiskunde, 8 voor natuurkunde zijn de moeilijke vakken. Ja. Nou, goed benut. Oké. En vervolg, en je weet het hoe het gaat. En, Ja. ik heb mijn studie afgerond. Maar eigenlijk ga je snel hoor. Ja, is een beetje... Eigenlijk ga je, ja. Maar begrijpt wat ik ik ga bedoel. even onderbreken. Geef niet. Want is je naam Frans of is het Franciscus of is het iets anders? Mijn naam is Franciscus Abori. Oké. En heb je een tweede naam of ga je dat niet prijsgeven? Dat mag Nou, hoor. ik heb een tweede naam. Ja. Eigenlijk ik gebruik de naam gewoon Willem Pinas. Willem Pinas. Ja, maar ik heb eigenlijk mijn plantagenaam is Abiting. Oké. Ja. dat is mijn plantage. Ja. Maar de meeste mensen kennen mij nu als Frans Abori. Ja. Maar Willem Pinas alleen, maar enkele mensen kennen mij als Willem Oh, Pinas. oké. En die Pinas is mijn moeder achternaam. Dus. Oh, Ja. zo. Zo. Ja. Oké. En hoe was het opgroeien in Haarlem, Santigron? Hoe was je jeugd? Ik had een geweldige jeugd. En streng ook. Ja, mijn ouders waren streng. Ja. Mijn vader, altijd zeg, dat wil ik niet hebben. Een keertje heeft die man mij duidelijk gemaakt van, ik moest hem gaan helpen. Want mijn vader was landbouwer. Ja. Had veel mensen in dienst. Ja, pindavelden, ja, rijstvelden, ja, van alles. En ik weet het nog van, dat mijn vader had een paar Hindoestaanse mannen in dienst. En ik sliep gewoon tussen die mannen. Ze moesten op het mijn vader rijstveld werken. En daar heb ik ook een hoop dingen geleerd van die mannen. Dus Ja. eigenlijk... Eigenlijk is het daar begonnen voor de werktuigbouwkunde, als ik het goed hoor. Eigenlijk wel. Ja, want, Eigenlijk wel. Ja. Ja. Dus eigenlijk, ik heb veel geleerd en mijn vader ging altijd naar uitkijken, want daar had je eigenlijk een reismolen. Oké. En die mensen waren zo gek op mijn vader. En ik ook natuurlijk. Ja. Die mevrouw had zelf mijn vader gevraagd van, nu ben ik oud, die jongens gaan allemaal naar Nederland, wat wil je? Voor mijn part kan je gewoon een hele reis mee overnemen. Maar mijn vader heeft gezegd, nee.
Maar hij heeft me wel wat geleerd, want ik ging altijd met hem. Toen zei hij tegen mij, kijk hoe hard ik werk. Ik wil dat gewoon dat jij je best doet op school. Ik vergeet het nooit. En ik mag niet liegen. Dat heb je ook gedaan. Ja, op een heel goede manier ook. Ja, Zonder ja, meer. ja, ja, ja. En waar was ik weer gestopt bij? Wille Brothers School, Technische School. Ja, En dan ja. vervolg Nating. Natin. Ja. Ik bleef maar 1 jaar op de Nating. Toen kreeg ik een ticket van mijn neef. Nelom. Ja, kreeg ik een ticket om naar Nederland te gaan. Ik had het niet eens verwacht. Een neefje van me belde me. Zei tegen, hé broer, je hebt een ticket, je moet naar SLM gaan. Zei, ticket? En welk jaar was dat ongeveer? Was 1980. Oké, oké. Ja, Ramon Nelom. Kreeg een ticket van hem. Ik zeg, nee, je moet naar het reisbureau gaan. Dat is goed. De volgende dag was ik voor de deur. Ik zeg, nou, ik kreeg door van, ik moest even hier langs komen voor een ticket. Toen zei die mevrouw, wacht even, dan ga ik even achterin. Toen zei die ene mevrouw, ja, ik heb die naam komt even bekend voor. Ja. Maar intussen speel ik ook voor Caseco Master. Oké, we gaan straks op de muziek komen. Oké. Ja. Dus kreeg ik, ja, het ticket lag kant en klaar. Binnen 2 maanden moest ik vertrekken. Zo? Nou, ik had geen moeite ermee, want ja, je weet van, ik leefde met niemand in huis, dus ik was een freelance. Dus, Ja, ja. en zo gezegd, zo gedaan. Dan weet je, dan kom je in Nederland, een onbekend land, je kent het land niet. Maar ik had mijn doelstelling van, Ja. ik ga gewoon mijn studie voortzetten. Oké. En dat heeft me ook behoorlijk aardig gelukt. Ik ben eerst begonnen als lasser en vervolgens ging ik op de NIL, het Nederlands Instituut voor Lastechniek. Die had ook verschillende bedrijven die cursus gaven. Ik heb gezegd, nee, dat doe ik niet. Ik ga op de NIL, dat is het Nederlands Instituut voor Lastechniek. Ja. En daar heb ik het al ver geschopt. Ik heb alle theoretische opleidingen afgerond, gespecialiseerd in pijp en ketel. Dus eigenlijk zowel theorie als praktijk perfect afgerond. Vervolgcursus was een korte cursus op de hogeschool, Philips Hogeschool. Oké. En dat was voor Europees lastspecialistopleiding. En daar ben ik boos geworden. Oh, Ja, ik ben gewoon boos. Ik was gewoon boos op de blanken. want? Ja, was met names en faces. Omdat ik had het al meegemaakt tijdens het scholieren-songfestival in Suriname. Dan kom je ergens. Maar En ja, dan zie je het daar weer, ja, ja. maar je moet ook niet vergeten, je staat daar in de klas met alleen maar topmannen van Shell, Philips, DuPont. Dus die mannen gaan voor. Want wat, niet om iets wat kennis betreft, je zit met die mannen in de klas, maar het leek net alsof al die antwoorden moesten van mij komen. Toen dacht ik, ja, maar jullie zitten toch voor een grote bedrijf hier, waarvoor zitten jullie hier? Jij bent de enige blakke man tussenin, snap je wat ik bedoel? Ja, ja. En toen kreeg ik een onvoldoende. Dat is mijn theorie wat ik jou zeg. Die meneer van de hogeschool die heeft me op allerlei manieren gevraagd, brieven gestuurd. Ik zei, ik doe het niet meer. Ik ben niet meer gegaan. Omdat ik ga vanuit van, geef me mijn kwaliteit wat ik heb. Maar je moet niet kijken naar jou, omdat die mannen zijn van Philips en die dat. Ik ben niet meer gegaan. Ja, ja. Omdat ik heb het altijd geleerd van mijn vader. Kijk altijd daar. Vooruit. Niets mag jou tegenhouden. En dat heb ik altijd toegepast in mijn leven. En vervolgens heb ik, toen heb ik gezegd, weet je wat, ga maar werken, je hebt een hele goede opleiding. En toen heb ik gesolliciteerd bij de PTT-post, technische dienst. Ja. Met mijn werktuigdiploma van Suriname. En daarnaast had ik al mijn lastdiploma gecombineerd. Nou, ik werd gelijk aangenomen. Nee, ik ben eerst begonnen bij de PTT, bij de doosafdeling, weet je. En toen kwam de bedrijfsleider naar me toe. Van, kan je even meelopen? Ik zei, dat is goed. Ik heb hier naar je cv gekeken. Ik wil je verder begeleiden. Dan kom je bij de technische dienst boven. Ik zei, dat is goed. En zo gezegd, zo gedaan. Ik had niet veel begeleiding nodig. Je bent een technische man, dus je neemt alles, een bagage die je meeneemt. Ja, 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 ja. En ik heb het zeer goed gedaan. En die jongens hebben altijd gezegd, Frans, zodra je afwezig bent, we hebben altijd storing. Maar zodra je hier bent, alles is afgerond. Ik zeg vooruit, denk je maakt een planning. Kijk, jij bent van de technische dingen. Je weet dat elk stop kost het bedrijf al 100.000 guldens of euro's. Dus je moet gewoon alert zijn. En die opstopping heb je te maken met die codes. Misschien zit er een stukje papier voor. En je hebt een running.
En als een stukje papier voor zit, oh, dan wordt alles geblokkeerd. Als je aangaat vanuit van, ik moet jou lezen, anders mag je niet doorgaan. Ja, ja. En nou heb ik zo'n techniek, dan snel, gewoon weghalen. Laat alles gaan. En dan ga je alles weer weg en dan zoek je een ruimte tussen en dan zet je weer, nou, alles is weer opgelost. Nee, ik had een geweldig baan. Mooi. Maar ik ben nog niet klaar. Ik kan nog Ja, wel nee, doorgaan. nee, weet ik.